Ja, hier werd wel illegaal gevist, omdat het zo'n prachtige omgeving is. We willen niet altijd nee verkopen, dus we hebben gekeken van hoe kunnen we nu een oplossing zoeken om vissen toch mogelijk te maken in een natuurterrein. Je staat midden in de natuur, je bent direct bezig met het vissen in de zin van je hebt de lijn heb je in je hand. De aanbeet zie je direct, die voel je ook als je hem krijgt. Alles is heel direct, heel intens. Ah, daar gaat hij al. Dat krijg je met weerhaakloos. Hier mag gevist worden, uitsluitend vliegvissen dus straks, onder specifieke voorwaarden. Met een dagvergunning, tussen zonsopkomst en zonsondergang. Weerhaakloos. En niet in het broedseizoen. Want in het broedseizoen, dat is ongeveer van half maart tot half juni. Ja, dan zijn hier allerlei broedvogels actief, ook langs de waterkant. En dan willen wij gewoon eigenlijk totale rust in het gebied. De sportvisserijmogelijkheden staan wel een beetje onder druk. Dus ja, dit is een extra boost en een mooie kans voor vissers om nieuw terrein te ontdekken. Prachtig viswater. En de omgeving is mooi. Je hebt van niets of niemand last. Het is een mooie omgeving en er zit behoorlijk veel vis. Landschap Overijssel heeft eigenlijk al jaren behoefte aan meer toezicht in dit terrein, in de Doorbraak. De Doorbraak ligt echt tegen Almelo aan. Er wordt veel gebruik van gemaakt door wandelaars, fietsers en in het verleden ook wel veel door vissers. En dat was niet toegestaan. Nou, daar waar je mag vissen langs de Doorbraak, daar zie je ook deze witte bordjes. Daar kun je direct via de QR-code een dagvergunning aanvragen. Er kunnen maximaal 6 personen per dag gebruik van maken. Die hengel heeft een bepaalde lengte, die heeft een bepaalde buiging. Die lijn heeft een bepaald gewicht. En wat je doet is, je maakt gebruik van de snelheid die je geeft aan die lijn en het gewicht van die lijn. En daardoor kun je afstanden werken. En daar kun je behoorlijke afstanden mee halen. Er zijn mensen die gooien er 30, 40 meter mee. Maar dat is hier een beetje overdreven, want dan zit ik aan de overkant. Je zit hier echt in een hele mooie omgeving. Het is bijna alsof je in het buitenland zit. Het is best wel bijzonder. En ja, het is een heel rustig gebied met een behoorlijk oppervlakte water wat we nu mogen bevissen. Met dat wat ik vis kun je gericht vissen op witvis, dus voorn, blankvoorn, ruisvoorn. Alles eigenlijk wat zo'n insect zal eten in de praktijk. En eigenlijk eet elke vis insecten. Zelfs roofvissen als snoek en zo, die in hun jeugd eten ze ook insecten. Ik zal er zeker een aantal keren zijn. Het is aan te raden voor iedereen. Zo. Kleintje, hoppakee.